Goed, er gebeurt natuurlijk nog meer in de wereld. We gaan naar Iran. Want daar ligt op dit moment een enorme Amerikaanse oorlogsvloot voor de kust. En ook de protesten tegen het regime zijn dit weekend weer opgeleid. Er zijn opnieuw protesten in Iran. Voor het eerst in ruim een maand tijd. Dit zijn beelden van de Universiteit van Teheran. En er lijkt een confrontatie te zijn tussen meerdere groepen. Mogelijk tussen voor- en tegenstanders van het regime. Ja, ik denk ook voor- en tegenstanders, ja. Want voor- en voorstanders, dat botst vaak veel minder. Maar het is wel echt erg dapper dat die mensen toch weer de straat op gaan. Want de vorige protesten in januari zijn keihard neergeslagen. Bij de protesten in Iran zijn de afgelopen weken zeker meer dan 6100 demonstranten gedood. Dat meldt een mensenrechtenorganisatie. De afgelopen maand gingen duizenden mensen de straat op tegen het Iraanse regime. Maar door het extreme geweld zouden de protesten nu bijna zijn verdwenen. Ja, volgens schattingen zijn er mogelijk zelfs tienduizenden demonstranten gedood. Dat is echt insane. Maar zelfs dat was niet genoeg voor het regime. Want als je dan vervolgens het lichaam van een doodgeschoten familielid kwam ophalen, moest je soms heel veel geld betalen. En wat ze dan ook deden, dan moesten nabestaanden een verklaring tekenen dat het slachtoffer niet gedood was door het regime, maar juist werkte voor het regime en gedood was door demonstranten. Jezus. Wauw, als je dit bedacht hebt, dan staat Satan je na je dood op te wachten van... daar is hij, hoor. Groot fan van jou. Groot fan van je werk. Kijk eens, ik heb je stoel versierd. Ga lekker zitten. En dat keiharde neerslaan van protesten in Iran leek te hebben gewerkt... want er waren een tijdje geen protesten meer... maar nu zijn er dus toch weer demonstranten die het wel durven. Wat maakt die mensen daar zo wanhopig dat ze hun leven wagen om te protesteren? Nou, ten eerste is Iran al heel lang een islamitische dictatuur... zonder vrijheid of gelijke rechten. Maar de aanleiding voor de protesten van de afgelopen tijd is vooral de economie. Er zijn al jaren internationale sancties tegen Iran... dus ze kunnen bijna geen handel drijven. En als oplossing is de regering extra geld gaan drukken. En dan vraag je je waarschijnlijk af... als een Perzische geldpers geld perst... hoeveel Persisch geld perst zo'n Perzische geldpers dan per pers? Heel goede vraag. Nou, best wel veel. En mede daardoor is de inflatie in Iran al jaren gigantisch. In januari ging de waarde van de rial, de Iraanse munt, echt keihard omlaag. Hier, check die afgrond. Dit ziet er niet goed uit voor de economie. En ook niet voor Line Rider, trouwens. Ik ga hem toch even proberen, denk ik. Even kijken, moment. Hier, even zien. Klik op play, zo, daar gaan we. Zo. Ah, dat valt er wel mee, is best wel goed te doen, dit, toch? Even kijken, zitten. Ja, dat dacht ik al. En ja, dit is slecht nieuws. En dus ook voor de economie. The price of a liter of oil has doubled, and the government has announced an increase of 50 to 100% for other products. مثلا تخم مرغ ما حدود یه هفته پیش 220 می‌گرفتیم الان خریدیم 350 صبح خریدم 350. Holy shit, 70 euro voor een doos eieren. Tip om goedkoop aan eieren te komen: heel slecht leren zingen en heel goed leren vangen. Een nieuw bordessie, maar daar allemaal. Hij was er bijna euro 4 jaar. Dankjewel, toch weer 20 euro. Bedankt. Alleen. Maar het is niet alleen de economie. Er zijn ook steeds meer stroomstoringen en er is te weinig drinkwater. In Teheran is het watertekort inmiddels zo erg dat ze serieus overwegen om de hele hoofdstad honderden kilometers te verplaatsen. Dat lijkt me nog best wel een klus. Een hele stad verplaatsen. Oké, als we nou allemaal een hoek pakken en dan op 3 gaan we omhoog. 1, 2... Oh. Shit, we zitten met die trap, we kunnen die bocht niet maken. En het beetje geld dat er nog is, dat geeft het regime uit aan oorlogen in het buitenland. Want Iran steunt bijvoorbeeld Hezbollah en Hamas met geld en raketten. Vorige maand werd een nieuw type drone gepresenteerd, live op tv, met de groeten aan Israël. Maar van op een expositieshow met explosieve drones in Teheran klinkt de revolutionaire garde toch zelfverzekerd en uitdagend. En speciaal voor de bestemmeling van de boodschap in het Hebreeuws. Shalom. Op zich wel respect dat hij helemaal een andere taal heeft geleerd om zijn buurman te bedreigen. Oké, ik zit ook alleen maar op Duolingo vanwege mijn buurman José. Coño. Yo voy a esconder tus zapatas, puta madre. Oké, dus geen stroom, geen water, geen eieren en het laatste restje geld gaat op aan raketten.
Dat is al genoeg reden om de straat op te gaan. Maar Iran is dus ook nog een islamitische dictatuur. Sinds 1979 heb je daar namelijk een ayatollah, een religieuze leider die ook de baas is over het land. Eerst had je deze, Ayatollah Khomeini. En sinds zijn dood is het deze meneer, Ayatollah Khamenei. En die is nu 36 jaar aan de macht. Over 36 jaar ziet Rob Jetten er zo uit. Als hij zich niet meer scheert. En eerdere protesten gingen over strenge islamitische regels, zoals in 2022. Weet je nog, toen was de aanleiding niet de economie, maar de dood van Mahsa Amini. Die was gearresteerd omdat haar hoofddoek niet goed zat. En vervolgens door de zedenpolitie is zij doodgeslagen. Nou, overal ter wereld knipten vrouwen toen uit protest hele stukken van hun haar af. Ook in Nederland. Nou, dat wordt een korte koep. Kijk. Dan ben je misschien de eerste minister van Justitie ter wereld die in de uitzending gewoon daar gaat zitten knippen. Nou, maar met dit doel ook. Ja, mooi. Bravo. Ja. Prachtig. Zo, wat een klein plukje. Maar oké, wat ik wel chic vond, Jessica heeft al haar afgeknipte haar gedoneerd voor een pruik. Kijk, daar gaat iemand heel blij mee worden. En voor de pruik. En ook de huidige protesten. Ook de huidige protesten zijn gericht tegen het islamitische regime. Sterker nog, er wordt geroepen om de terugkeer van de Shah. Protesters on the streets of Tehran brandish the lion and sun flag, the imperial banner of the Shah's Iran, and chant the slogan, "It's the final battle, Pahlavi is coming back." Ja, de Shah. Dat was deze dude, Mohammad Reza Pahlavi. Die was de baas in Iran voordat de Ayatollahs kwamen. En Shah betekent koning. Kijk, hij had ook een troon en een kroon en alles. Maar hij was ook een soort dictator. En daarom werd hij ook verdreven. Maar het huidige regime is dus zo erg dat mensen nu naar hem terugverlangen. En dat ze zeggen, the Shah must go on. Helaas kan hij weinig meer voor ze betekenen, want hij is best al een tijdje dood. En daarom roepen ze nu om dit ventje. Zijn zoon, Reza Pahlavi. Ook wel bekend als Baby Shah. Baby shot the baby shot the Dankjewel. Maar, wanna feel old? Die Baby Shah die ziet er inmiddels zo uit. Hij woont al meer dan 40 jaar in ballingschap in de VS, maar hij denkt zelf wel dat hij geschikt is om Iran verder te helpen. I will return to Iran. I am uniquely positioned to ensure a stable transition. That's not my opinion. That's the verdict delivered loudly and clearly by the people in the face of bullets. Ja, en dit klopt dus echt. Veel demonstranten roepen om Pahlavi, de zoon van iemand die ze ooit met pek en veer het land uit hebben gejaagd, die dus zelf in Amerika woont en sinds 1978 niet meer in Iran is geweest. Zo erg is het huidige regime. En over Amerika gesproken, president Trump roept al sinds januari dat hij het Iraanse volk wil helpen. To all Iranian patriots, keep protesting, take over your institutions if possible. And all I say to them is help is on its way. Ja, want als Trump ergens een hekel aan heeft, dan is het aan mensen die demonstranten doodschieten in het buitenland. Maar Trump heeft inderdaad een soort hulp gestuurd. The USS Abraham Lincoln Carrier Group is nearing the coast of Iran, ready to strike if the commander-in-chief pulls the trigger. 5 dagen geleden maakte deze USS Lincoln rechtsomkeer en verliet de Zuid-Chinese Zee. Zo, kijk dan zijn kielzog. Die is lekker aan het slingeren. Waarschijnlijk heeft de stuurman gedacht, jongens, alcohol is in Iran verboden, dus het moet op! En dit was in januari, maar inmiddels ligt er echt een gigantische Amerikaanse oorlogsvloot voor de kust van Iran. Kijk, de laatste keer dat Amerika daar zoveel schepen had, vielen ze Irak binnen. En Trump dreigt nu ook met een aanval. Dit was vrijdag. We're either going to get a deal or it's going to be unfortunate for them. I would think that would be enough time, 10, 15 days, pretty much maximum. 10 tot 15 dagen? Als ik Iran was, zou ik het wel iets preciezer willen weten. Toch? Is dat dan meer richting de 10 of de 15? Maar goed, Trump heeft dus een ultimatum gesteld aan het Iraanse regime. En als er niet snel een deal komt, gebeuren er ongelukken. En wat is die deal dan? Gaat hij de demonstranten helpen? Nee, het gaat Trump eigenlijk alleen maar om het atoomprogramma van Iran. Ook belangrijk, maar niet direct iets waar de gewone Iranier wat aan heeft. Dus, de mensen in Iran zitten nu helemaal klem. Er is een islamitische dictatuur. De economie is stuk. Als je protesteert, word je doodgeschoten. De enige hoop is de zoon van de vorige dictator. En de enige hulp komt van Donald Trump, die niet echt helpt, maar wel dreigt met een oorlog. Ik hoop heel erg dat het goed afloopt. Maar eigenlijk zie ik niet zo goed hoe.
En dit was de show. Dat was de Sja. Dit was Lubach. Ik was Arjen. Veel plezier met je avond. En we zien elkaar morgen.